Makan. वासुदेवाय। ओम नमः शिवाय। श्री कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती गोपाल कृष्ण गोस्वामी इति नामिने प्रभुपदा सहितं ये प्रकाशितिरे च प्रचारं कृतवान् साधु भगवत्पदाय ते नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पच्छदेशतारिणी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानजानशलाकये चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वं रूप गदामायं ददाति स्वपदान्तिकं। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाच्छदेशतारिणी। तप्तकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितनाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावन्दनाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरत्वस्य नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपति गोपीसा गोपीकांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरंगी राधे विंद्रावनेश्वरी वर्षभानुसुती देवी परनानामी हरि प्रिय। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अदिवैत गदाधार श्री व्यास आदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सदेव देवो भगवान् प्रतीक्षतां कलिवरं विदिदमहिनोमि अहम्। प्रसन्नः सारुणलोचन लसन् मुखं भुजं ध्यानपतश्चतुर्भुजं मुखं भुजं ध्यानपतश्चतुर्भुजम्। त्रिभुवनकमलं तमालवर्णं रविकरगौरवराम्बरं दधा
Viparalakakula virtanana bhajang Vijay sakhiratiya stulame anvadya Yang brahma varurendra rudra maruta Astunavanti divyay Astavaira vedai sangha pad karma upanisadaira gayanti yang shamaga Dhyanavasti tadgatena mansa pashyanti yam yogino Yashyantang navidu surasur ganadevaye tasmai nama Ganadevaye tasmai nama Ganadevaye tasmai nama Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopijana Vallabha Girivaradhari Gopijana Gopijana Vallabha Girivaradhari Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Banachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna. Leuk dat jullie er zijn. Nogmaals van harte welkom. En dat jullie de andere mogelijkheden hebben gelaten en voor de tempel hebben gekozen, is een heel goede keus. Om Krishna te plezieren, om Harikatha te luisteren. Dat is een heel goede keus. Fijn dat jullie er zijn. We gaan het hebben over Adivaita Acharya. Enkele dagen geleden, op 3 februari, was zijn verschijningsdag. En vandaag, 5 februari, gaan we het vieren.
Het is eigenlijk dubbel feest in de tempel, want normaal zondagfeest is er. Dat gebeurt normaal elke zondag. En vandaag is het bijzonder dat Adivaita Acharya een verschijningsdag, dat we dat ook gaan vieren. Dus dat is heel mooi. En wie was Adivaita Acharya? Adivaita Acharya was een lid van Pancha Tatva. En wie is Pancha Tatva? Wat betekent Pancha Tatva? Pancha betekent 5 en Tatva betekent waarheden. Dus vrij vertaald is 5 waarheden. Die staat daar ook, 5 waarheden, de 5 van de eenheden daar. Staat ook op het altaar, denk ik. Helemaal rechts. Ja, helemaal rechts van mij, dus van jullie links. Met het witte dhoti, een witte kurta. Met een baard. Witte baard. Die is Adivaita Acharya en daarover gaan we het hebben. En wie zijn die 5 persoonlijkheden? In het midden staat Sri Chaitanya Mahaprabhu. En daarnaast, aan de rechterkant, met het blauwe dhoti, dat is Nityananda. En daarnaast, met het witte dhoti en een baard, dat is Adivaita Acharya. En de andere kant van Chaitanya Mahaprabhu, aan de linkerkant dan. Sorry? Kan ik u heel even onderbreken? Er zijn een paar nieuwe mensen die voor het eerst hier zijn, zo weten niet wie Chaitanya Mahaprabhu is. Oh, dat komt straks, dat komt zo, dat komt zo, dat komt zo. Daarover gaan we hebben. Chaitanya Mahaprabhu is eigenlijk een reïncarnatie van Krishna en Radha in 1. Hè? Dat is het één dus. Maar dat komt straks ook. Okay. En dan was ik bij aan de linkerkant van Chaitanya Mahaprabhu. De eerste daar, dat is Gadadhar. Ik ga ook vertellen wie dat zijn allemaal, hoor. Dat komt straks. Dat is Gadadhar en daarnaast is Sridhas Pandit. Maar we gaan het hebben dus over Adivaita Acharya. Adivaita Acharya is een gecombineerde incarnatie van Mahavishnu en Sadasiva. Zijn wederhelften zijn daarom Sita Mata en Sri Mata. De twee verschijningsvormen van Yogmaya. Dus Adivaita Acharya, wat ik net zei, is eigenlijk Mahavishnu en Sadasiva in 1. En daarom zijn ze gezeteld in Vaikunt. Je hebt Vaikunt en je hebt een Swarga. De verschil is, het Deota zit in de Swarga. En Swarga, dat heeft een limiet, dat heeft een einde. Je kan miljoenen jaar daar blijven, maar dan heeft het een limiet, een einde. En dan Vaikunt, dat is oneindig, dat is eeuwig. Als je in Vaikunt zit, dan zit je eeuwig. Daar zit ook Krishna en de andere reïncarnaties van hem. Wie is Mahavishnu? Mahavishnu is degene die dit gehele kosmos heeft geschapen. Je ziet dat dan. Wil je projecteren of goed? Nee, is goed alleen dit. Maar dat zien we niet. Nou, het is Vishnu, alleen dit en dan is het dan. Oh, je hebt alleen één plaatje? Ja, één. Oh, oké. Ja, je kan projecteren namelijk. Je kan hem opzetten als je wilt hoor. Maar dan ga ik verder. En is Mahavishnu, dat is degene, dat is bekend misschien bij jullie, dat het in het oceaan van melk ligt, op een slang, zeesnaar. En dan heeft heel veel koppen, dat slang, en die beschermt Vishnu. En uit zijn huidporiën, en dan zie je ook als hij uitademt, komt heel veel luchtbelletjes. En dat zie je daar op het foto ook, heel veel luchtbelletjes, kleine luchtbelletjes, grote luchtbelletjes. En die vormen de kosmos. Dus het is heel bijzonder dat hij de kosmos heeft gecreëerd. Dat is Mahavishnu. En Sadasiva is ontstaan uit Mahavishnu. Hij zetelt ook in Vaikunt, eeuwig daar. De Siv dat we hier kennen, Shiv, Parvati en zo, die zitten in het Swarga. Die is in Swarga. Hij heeft een einde, hij is vernietigd, hij gaat alles vernietigen en dan eindigt hij ook. Zo is het. Dus al deze eenheden, persoonlijkheden, zijn niet alleen. Bijvoorbeeld, dan kom ik op u aan de dingen van Chaitanya Mahaprabhu, dat is een reïncarnatie van, daarin zit dus Krishna en Radha, 2 in 1. Daarnaast daarnaast is is het daarnaast? Nityananda, ja. Nityananda, ja. Nityananda, daar zit Balram en Sesnaak, ook 2. En Adivaita Acharya, heb ik net gezegd, daar zit Mahavishnu en Sadasiva.
De andere kant, Gadadhar Pandit, dat is Radharani, zit daarin. En Srivas Pandit, dat is een Narad Muni. Dus zo zie je de incarnaties. Hij staat niet alleen daar, maar zitten ook andere delen, andere eenheden in. Van de allerwijste was in Navdeep. Navdeep, dat ligt in India bij Mayapur. Naast Mayapur is Navdeep. En dan was een Advaita Acharya de belangrijkste. Hij is dan de vooraanstaande leermeester. Hij is leermeester in Krishna-bewustzijn, onthechting, toewijding. Dus een leermeester in het vak spiritualiteit. En hij zegt ook dat die belangrijk is, omdat op de wereld, hier heb je heel veel scholen en heel veel leermeesters. 100.000, misschien miljoenen over de wereld. En, vanaf de lagere school tot de universiteit heb je heel veel leermeesters. En zo denk je, ja, waarom is Advaita Acharya belangrijk? Kijk, er zijn zoveel scholen, er zijn miljoenen scholen op de wereld, maar wat leer je op de scholen? Je leert een vak, om geld mee te verdienen. Je leert een vak, wat ook, van lagere school tot hogeschool, alles. Maar er is geen school die jou spiritualiteit leert, over bhakti, over bewustwording, onthechting. Dat soort scholen heb je heel zeldzaam. En deze Advaita Acharya was een leraar in bhakti, dus daarom is hij zo bijzonder. Advaita Acharya verscheen dus nogmaals in India, in Navdeep. En uit de schoot van zijn moeder was Nabdevi en zijn vader was Kuber Pandit. Voor de geboorte van Advaita Acharya deden Kuber Pandit en Mata Nabdevi veel boete en meditatie aan herstasiel. Dat is heel veel meditatie en dat was dag en nacht was hij bezig mee. Heel veel boetedoeningen. Na lange tijd van de devotionele dienst en meditatie werd Sadasiv tevreden met hun dienstbaarheid. En hij verscheen voor hen en zei, ik ben tevreden met jullie bhakti. Jullie mogen mij een zegen vragen. Kuber Pandit zei toen, heel bescheiden, heel beleefd, hij zei, als u het goed zou vinden, zou ik heel graag een zoon willen hebben. Maar een zoon, net zoals u. Dus als als Sadasiv. Hij zei, ik wil een zoon hebben, net zoveel gekwalificeerd als u. Nou, dan zet hij Sadasiv in een probleem. Maar Sadasiv zei, dat is niet mogelijk, want ik ben alleen. Ik kan niet mijzelf verdelen. Dus ik moet eigenlijk, ik heb je beloofd, ik zal persoonlijk komen als jouw zoon. En zo is hij verschenen in de schoot van Mata Navdevi als Advaita Acharya en in hem zit Sadasiv ook bij. Dus zo is hij gekomen. Toen Advaita Acharya geboren werd, kreeg hij twee namen. Kamalaksh en Advait. Kamalaksh betekent een lotus. Zo mooi als lotus. En Advait betekent een tweeling. En toen Advaita Acharya geboren werd, was Kuber Pandit natuurlijk heel blij. En die tijd als je kind als je vader wordt, dan moet je heel veel cadeautjes uitgeven. Hij heeft heel veel cadeautjes uitgegeven aan de Brabants en zo. Hij was heel blij, dankzij de Brabant, dat zijn de zegen en zo. Hij heeft heel veel cadeautjes uitgegeven. Snel benaderde hij de kraamkamer van zijn pasgeboren zoon, om hem te bewonderen. De dorpbewoners van Naugram hoorden ook dat er een kind daar was geboren. Dus ze kwamen ook massaal allemaal het kind bewonderen. En ze zeiden nog, wat een mooi baby. Kijk, alle baby's zijn mooi. Baby is mooi, maar deze was heel bijzonder. Heel mooi. Ja, mooie, wat moet ik vertellen? Mooie wangen, mooie neus, mooie lippen, mooie wenkbrauwen, een paar haartjes op het hoofd. Was een beetje roze gekleurd en hij zag extra mooi uit. En vandaar die naam ook, van Kamalaksh. Want dat betekent ook lotus. En ze zaten ook te praten, die mensen, van wat zouden ouders heel veel boete en bhakti hebben gedaan om zo'n juweel van een zoon te krijgen. Je krijgt niet zo'n mooi kind. Dus vroeger deden ze heel veel bhakti, voordat ze een kind namen, dus heel veel bhakti. En heel veel boete aan een Devata of dan ook aan Krishna, zodat je een goede kind krijgt. Tegenwoordig is het heel anders. Tegenwoordig bepaalt men zelf wanneer men een kind gaat nemen en de wetenschap is zo ver dat zelf je mag bepalen of je een zoon of een dochter wil. Dat is, tegenwoordig is het anders. Advaita Acharya verscheen in de 15e eeuw, in het jaar 1434.
Dat is 583 jaar geleden is hij gekomen. En hij werd geboren in een klein dorpje in West-Bengaal genaamd Naugram. Er werd gezegd dat het eerste woorden dat uit het mond kwam van de Acharya was Sri Krishna en Chaitanya. Maar niemand begreep wat hij daarmee bedoelde. Toen hij nog heel jong was, ongeveer 5 jaar oud, kreeg hij de heilige draad al. Hij was een heel pintere jongen. Hij groeide samen in het dorp en met de dorpelingen daar. En dan had heel veel belangstelling voor bhakti. Vanaf kinds af aan had hij heel veel belangstelling voor bhakti. En de dorpelingen waren iets anders gewend. Die waren gewend om meer van het leven te genieten. Ze waren meer levensgenieter van wat mensen tegenwoordig ook doen. Hè? De weekend en discotheek en al dat soort dingen. Dansen, feest houden en al dat. Dat mag wel. Je kan ook dansen, wij dansen ook. En lekker eten, etc. Maar het verschil is, hun deden dat niet voor Krishna. En je moet eigenlijk voor Krishna dat soort dingen doen. Dus je mag wel dansen, maar voor Krishna. Niet dan voor jezelf of voor je familie, voor je gezin. Dat is het verschil. En na het voltooien van zijn studie in de Vedische geschriften richtte hij een kirtangroep op. Want hij had belangstelling voor kirtan, voor bhakti. Hij richtte een kirtangroep op. Samen met enkele Vaishnavas uit het dorp. En deed kirtans in de straten van Navdeep en Mayapur. Dat is dus een heel grote plek. Zoals wij hier kirtan ook doen in Den Haag en zo. Deden zij in Mayapur en Navdeep. Hij trad ook als een leraar in Krishna bewustzijn. Hij werd vaak genoemd in Chaitanya Samrita als een intieme medewerker van Chaitanya Mahaprabhu. Advaita, zijn vader, was een dienaar van de Bengaalse koning. Dus zijn vader werkte voor de koning. Op een dag, toen hij ongeveer 6 jaar oud was, nam zijn vader hem mee om een kennis te laten maken met de koning. Het is heel leuk als je vader werkt bij de koning, hè, dan neemt hij jou een keertje mee. En kennis maken met de koning. En dan voor de paleis was een grote tempel van Mata Kali, van Kali Mata. Het was een heel grote tempel. Kali Mata is die van Durga Mata. Jullie kennen Kali Mata, hè? Dat is een beetje zwart. Is een halve god. De koning en zijn vader boden eerbetuiging aan Kali Mata, zijn beeld. Maar Advaita, die deed niks. Die bleef maar staan. De koning zag dat en hij vond het niet leuk. De vader van Advaita merkte dit en hij zei, hij pushte hem, hij zei, kijk, dit is niet leuk wat je doet. Iedereen doet eerbetuiging aan Kali Mata en jij, ik vind het niet leuk en de koning vindt het ook niet leuk. Waarom doe je dat niet? Advaita zei, als ik dat ga doen, dan zal de beeld van Kali Mata zichzelf vernietigen. En dat zeggende en op aandring van zijn vader knielde hij toch voor de Kali Mata en bood zijn eerbetuiging. Meteen was een explosie. De beeld van Kali Mata brak in vele stukken. Al degenen die daar aanwezig waren, waren geschrokken natuurlijk. Van in een tempel een beeld die ontploft. Ze waren verbaasd. Ze vroegen zich af van hoe is dit mogelijk? Van wie is deze jongen? Want hij was net daar aan het gebogen dus. Wie is deze jongen? En waarom gebeurde dit? En nog vele vragen. Het antwoord is dat in dit wereld is Kali Mata, Siv zijn vrouw. Siv, en hij is een Siv Sakti, Siv kracht is zij. Siv kwam uit Sadasiv. Siv heeft heel veel respect van waar hij kwam, uit Sadasiv. En dus haar vrouw, zijn vrouw, Kali Mata ook natuurlijk. En daarom kon ze het niet tolereren dat een respectwaardige Sadasiv zo nederig voor haar buigt. Ze verwachtte dus andersom dat zij voor hem buigt, niet andersom. En daarom is de beeld ontploft. Er is nog een tweede reden hierover. En dat Kali Mata en Siv zijn aanbidders van Mahavishnu. En je weet in Adivaita Acharya zit ook Mahavishnu. Dus, en zijn aanbidders van Mahavishnu. En dat heer Mahavishnu nu, als Advaita Acharya respect toonde voor haar, aan haar dus, kan ze het dus niet tolereren. Dat is de tweede reden dat de beeld ontplofte. Na een tijd gewoond te hebben in dit dorp, verhuisden zijn ouders naar Santipur, aan de oever van Ganges. Dit is dicht bij Mayapur, in West-Bengaal. Advaita was slechts nog zo ongeveer 18 jaar oud. En toen zijn ouders jammer genoeg deze wereld verliet. Na het uitvoeren van de Sraad-ceremonie, ze doen een ceremonie als iemand de wereld verlaat.
Na het voldoen van deze straatceremonie, ging hij, dit deed hij in Prayaga, dat is ook een heilige plaats in India, heeft hij de straatceremonie daar gedaan. En besloot hij om op Tirth Yatra te gaan. En Tirth Yatra, dat is dan ga je heel veel heilige plaatsen bezoeken over heel India. Dus hij besloot op Tirth Yatra te gaan. Onderweg ontmoette hij heel veel yogis en sannyasis en hoge leraren, leermeesters, dat heeft hij heel veel ontmoet. In die tijd heeft hij een grote leermeester ontmoet, genaamd Madhvendra Puri. Heer Adivaita Acharya accepteerde hem als zijn leermeester en nam initiatie van hem, dus van Madhvendra Puri. Van hem leerde hij nogmaals de Vedas, de Puranas en andere heilige geschriften kennen. Dus Adivaita Acharya werd een discipel van Madhvendra Puri. Uiteraard kan men concluderen dat zonder een bona fide spiritueel leraar niemand vooruitgang kan maken in toegewijde dienst van de Heer. Kijk, Adivaita Acharya is een voorbeeld. Hij gaf hier een voorbeeld. Hij had geen guru nodig. Hij had geen spiritueel leraar nodig, omdat die Mahavishnu in hem zit. Sadasiv zit in hem. Waarvoor heeft hij een leraar nodig? Maar om ons te leren dat je een spiritueel leraar nodig hebt, heeft hij dit gedaan. Hij heeft een spiritueel leraar genomen als een voorbeeld. Laten we kijken wat Sri Krishna in Bhagavad Gita dat zegt. Sri Krishna zegt in hoofdstuk 4, vers 34. Tatvidhi pranipatena prapasena sevaya updekshanti te jnanam jnanastattva darshana. Vertaald. Probeer de waarheid te begrijpen door een spiritueel leraar te benaderen. Stel hem in alle nederigheid vragen. Wees hem dienstbaar. De zelfgerealiseerde zielen kunnen kennis aan je overdragen omdat ze de waarheid hebben gezien. Dus je ziet het, hier zegt hij ook, stel hem in alle nederigheid vragen en wees hem dienstbaar. Het is heel belangrijk dat je alle nederigheid vragen stelt. Van niet wat vindt u hiervan of heb je een antwoord hierop. Zo vraag mij, heel nederig moet je vragen van, zou u alsjeblieft, heel nederig moet je vragen aan een spiritueel leraar. En dan krijg je antwoord ook. Wij kijken om een guru te nemen, om een spiritueel leraar te nemen, hebben wij die kennis niet. Je moet de kennis hebben. Je moet een arts zijn om een arts te kunnen peilen hoe hoog hij is, wat hij weet. Je moet zelf die kennis hebben. Zo kunnen wij hebben die kennis niet, of ik althans niet. En daarom kan je niet een guru nemen. Je ziet iemand in India hebben heel veel, die heel goed kan praten, die Bhagavad Gita kent, Bhagavad Puran kent, al die versen kent en dan praat hij uit het hoofd. Komen mensen daaraan en men zegt dan, ja nou, hij vertelt heel mooie verhalen, hij kan heel goed praten. En nemen ze hem als guru. Maar je moet goed uitkijken. Een guru is iemand die tussen Krishna en ons ligt. En daar ligt hij tussen, hij is de brug, hij kan ons naar Krishna brengen. Als je zomaar een guru neemt, dan heb je een probleem. Kijk, maar we hoeven geen zorgen te maken. Wij zitten bij ISKCON. En bij ISKCON, sommigen noemen hem ISKCON, sommigen noemen Hare Rama, Hare Krishna. Dat is deze tempel, de tempel is van ISKCON. En bij ons, bij ISKCON is het zo, voordat je een guru wordt, een swami, een maharaj, en we hebben een GBC, word je getest. En daar heb je heel veel swamis, heel veel gurus, die alle kennis van Vedas en van Bhagavatam, van Bhagavad Gita, alles heeft. Dus als je dat wil worden, een swami, dan zijn er 10 benoemde mensen daar, 10 swamis, die jou een wandelgangetje gaan nagaan. Van, wat heb je voor in de missie van Chaitanya Mahaprabhu gedaan? Wat heb jij als gewoon een lid van ISKCON gedaan allemaal? Hoe ver ken je de Bhagavad Gita? Hoe ver ken je de Vedas, de Puranas? Hoe ver ken je dat allemaal? Dan gaan allemaal jouw vragen stellen. En als je die 10 mensen allemaal als eentje probleem heeft, van ik vind hem niet, dan krijg je nog 6 maanden nog eens te gaan besturen en zo. En als je al die 10 mensen, als allemaal het goed vinden, dan komt jouw naam op een lijst. En dan blijft het 6 maanden tot een jaar daar staan. Als iemand nog bezwaar heeft, dan word je geen guru. Gegronde bezwaar dan, hè? Ze gaan het zien of het een goede bezwaar is. Dus zo wordt iemand bij ISKCON een guru. Dus een guru van ISKCON is al gecheckt, is al gepeild en alles is gebeurd. En ze echt een bhakt. En dan is hij een guru. Een tweede mogelijkheid is het,
En voor ja, niet iedereen heeft een guru, je hoeft ook geen guru zo 1, 2, 3 te nemen, je moet die op zoek gaan. Een tweede mogelijkheid is, als je geen guru hebt, dan hebben we voor ons daar Swami Prabhupada. En Prabhupada is een wereldguru. Hij is niet gewoon iemand. Als je hem bidt en hem vraagt, kijk, Prabhupada heeft de wereld gelaten. Hij heeft verlaten de wereld, hij is er niet. Maar zijn geest is er nog hier. Hij praat via zijn boeken, via Bhagavad Gita. Dus als je hem zijn guru mantra opzegt en dan hem bidt en de Bhagavad Gita leest, dan gaat hij jou de antwoord via Bhagavad Gita geven. En dan merk je de vooruitgang ook. En wat is Prabhupada zijn guru mantra? Dat is Nama Om Vishnu Padaye Krishna Prastaye Bhutale Sri Mati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Dev Gauravani Parcharani Nirvesha Sunyavadi Pachade Satarni. Dit is Prabhupada's guru mantra. Omdat de spirituele leraar, de vertegenwoordiger is van de Allerhoogste Heer, is de leiding dat hij geeft identiek aan de leiding van de Allerhoogste Heer. De spirituele leraar, de heilige personen en de teksten geven allemaal dezelfde richtlijnen. Deze drie bronnen spreken elkaar nooit tegen. Dus de spirituele leraar, de heilige personen en de heilige teksten. Deze geven allemaal altijd hetzelfde antwoord. Dus als iemand zegt, ja, het staat in Bhagavad Gita, maar, zodra hij zegt, maar ik vind, dan is het een probleem. Dan is het een probleem. Het moet zo letterlijk zijn, de woorden van Bhagavan zelf, van Krishna zelf, en dan moet je zo letterlijk nemen zoals het is. Dus de activiteiten die onder zulke leidingen worden verricht, zijn vrij van karmische reacties, zoals een vrome en zondige daden. In dit materiële wereld ondergaan we vrome daden en zondige activiteiten. Je doet twee dingen. Je doet goede dingen of slechte dingen. Maar er is een derde, daar kom ik straks op. Het goede dingen wat we doen, zijn bijvoorbeeld, er wordt ergens een school gemaakt. Er wordt een school gemaakt voor kinderen. Maak het nog een beetje erg aan de wees. Voor weeskinderen wordt een school gemaakt. En dan ga je heel veel geld in geven. Je financiert mensen 50%. Je zegt, ik financier 50%, vind het heel goed. Voor weeskinderen wordt een school gemaakt. Dat heb ik gefinancierd. Misschien wordt de school aan jouw naam genoemd. Of staat misschien een beeld of een foto van jou. Hij is een goede persoon. De kinderen die daar gaan studeren, komen leren, kleine kinderen, die geven jou zegen, die zijn heel dankbaar. Dachten ze zo voor jou praten, deze meneer heeft het gedaan. Dan krijg je heel veel zegen, dat krijg je allemaal. Als je duizenden euro's hebt gegeven, krijg je miljoenen terug. Maar hoe krijg je dat? Na het verlaten van dit lichaam, dan heb je zoveel aan punya gehad, dus goede daden, dan kom je bij de deeltas terecht. Bijvoorbeeld bij Indradeel. En dan ga je genieten. Kan duizenden, honderdduizenden jaren, miljoenen jaren kan je genieten. Want de ziel is eeuwig, dus je geniet miljoenen jaren. Maar als je krediet daarop is, dan kom je weer terug. Dan kom je op dit aarde terug. Maar ik zei net, er zijn uit een Wissus en Poriën komen ontelbare universa. Dus je kan op een andere plek terechtkomen. Maar dan kom je terug. Hoe kom je terug? Als je krediet daarop is. Bij de deeltas heb je genoten, daar heb je geen ziekte en niks. Dus je geniet, je blijft altijd jong, je blijft genieten. Het is vele duizenden, honderdduizenden keren dan hier. En als je krediet op is, dan val je, omdat het ziel geen gewicht heeft, en dan val je op de wolken. Vanaf de wolken kom je met de regen op het grond. In het regendruppel. Daar zit de ziel. De regendruppel kan opgenomen worden door dieren, door planten, ook door mensen. Stel je voor dat het door een man wordt opgenomen. Sorry, zeg maar mijn excuses. Het wordt opgenomen door tarwe. Door het plant tarwe wordt het opgenomen. Van de tarwe wordt meel gemaakt. Van de meel wordt brood gemaakt. De brood wordt, stel je voor, wordt gegeten door een man. Wordt zelf gemaakt. Komt bij een vrouw, komt een kind. En dan kom je als een mens. Op dit aarde ergens anders. Maar evengoed kan dat de druppel water worden opgenomen door een dier. Door wormen, door slangen, door andere diertjes. En dan kom je daarin terecht.
Dit alles wordt bepaald door je karma. We zitten miljoenen jaren hier, dus we hebben heel veel karma. En dit wordt bepaald door de karma. Door Krishna wordt dit alles bepaald. En zo, als je zondige activiteiten doet, ja, als je zondige daden doet, bijvoorbeeld, hoe kan je zondige daden doen? Met je woorden kan je iemand zoveel pijn doen, dat hij nooit vergeet. Dat hij huilt. Dat hij psychische problemen, al met je woorden al. Laat staan. Als je met de hand of iemand in elkaar slaat, dat soort dingen, zondige activiteiten doet. Dan kan je zo ver gaan dat je tot de helse planeten komt. Maar daar blijf je ook niet eeuwig. Dus geen zorgen, je blijft in de helse planeten, je gaat heel veel lijden. Dat staat in Garuda Puran, wat je allemaal daar mee gaat maken. Je gaat heel veel lijden. Je krijgt aan het lichaam dat je niet doodgaat, maar je blijft lijden. Want dat heeft Krishna zo geregeld dat je een ander lichaam krijgt. Want dit lichaam kan je dood. Dus je krijgt heel veel lijden. Maar ook daar, als de krediet op is, dan kom je ook terug hier. Op dit aarde of op miljarden andere plaatsen. Je komt terug. Wat wij willen, dus je krediet raakt op, zeg je net, en je komt terug. Maar als je bhakti doet, spirituele dienst doet, spiritualiteit, dan raakt dat nooit op. Dat blijft altijd. Stel je voor dat je in dit leven 10% hebt bereikt in spiritualiteit. Dan begin je bij de volgende leven bij 11%. Dus dat gaat nooit opraken. Totdat je de 100% hebt bereikt, dan kom je bij Krishna. Maar het is niet zo makkelijk. Want wij zitten al miljoenen en miljoenen jaren hier. We zitten nog steeds hier. Dus we hebben die 100% nog steeds niet bereikt. Maar we zijn goed op weg. Want kijk, in het begin gaan mensen denken dat planten God is. Tegenwoordig heb je ook mensen die planten dienen. Planten is God. En mensen gaan mensen dienen. Een heel bijzondere persoon, hij zegt, die persoon is God. En dan gaat hij hem dienen. Mensen dienen dieren. Een dier heeft heel bijzonder gedaan. Een hond misschien heeft iemand gered, dan gaan ze hem dienen. Dus mensen zijn ook bezig met dit. En na al dat soort diensten wat je gedaan hebt, leven na leven, dan denk je dat halfgoden de God is. Dan ga je halfgoden dienen. En dan ga je bij de halfgoden kom je weer terug. En dan vind je uiteindelijk dat Krishna echt God is. En dan ga je Krishna dienen en dan krijg je de eeuwige. Dus als wij hier zitten in de tempel, zijn jullie allemaal heel bijzonder. Dat jullie Krishna hebben gevonden, dat je bij ISKCON zit en dat Krishna God is. Dat is heel bijzonder. Dus kijk om je heen. Dit vertel ik niet zomaar. De meeste mensen zijn atheïsten. En die zeggen, ja, geloof dit of God. Nou, dat is afgelopen. Dat is atheïst, dus die blijven in de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Dat is een cyclus. Kijk, dit is voor iedereen. Dit geldt niet alleen voor mensen, voor dieren ook. Wij verschillen niet veel van de dieren. Een dier die slaapt, wij slapen ook. Een dier die zoekt eten, die eet, wij eten ook. Een dier die verdedigt zich, wij verdedigen ook. Dus al die dingen doen wij wat de dieren doen. Wij denken dat wij bijzonder zijn, maar dat is het niet. Het enige verschil is dat wij weten wat God is, dat weet de dier niet. Als je dat niet weet wie God is, nou ja, dan maakt het weinig uit. Hun bouwen ook hun huis, een vogel bouwt ook zijn nest. Wij hebben ook een huis, wij bouwen ook zoiets, dus maakt geen verschil. Dus Adivaita Acharya heeft een guru genomen, die heel bijzonder was, die ook de parampara deed. Kijk, onze guru, wij zitten, er zijn 4 sampradaya. Brahm sampradaya, Sri sampradaya, Kumar sampradaya en nog eentje. Brahm sampradaya, Sri sampradaya, Kumar sampradaya en Rudra sampradaya. Rudra sampradaya. Al deze wegen die leiden naar Krishna toe. Er zijn 4 wegen die naartoe leiden. Wij zitten in Brahm sampradaya. En Brahm sampradaya, daar heb je de lijn en dat begint bij Krishna zelf. Krishna droeg dit spiritualiteit over aan Brahma. Brahma heeft het overgedragen aan Narad Muni. Narad heeft het overgedragen aan Vyasdev. Vyasdev aan Madhvacharya. En zo hebben ze overgedragen tot Iswarpuri. Iswarpuri heeft het overgedragen aan Chaitanya Mahaprabhu. Dus de guru van Chaitanya Mahaprabhu was Iswarpuri. En
En Chaitanya Mahaprabhu heeft overgedragen aan Rup Goswami aan Raghunath Jiv aan Krishnadas. Krishnadas aan Narottam Das. En Narottam Das aan Vishwanath aan Jagannath aan Bhaktivinoda Thakur. En die staat op het altaar, onderaan straks als stopen, dat kan je zien. Bhaktivinoda Thakur aan Gaur Kishore Das, die staat ook op het altaar. En Bhakti Kishore Das aan Bhakti Siddhant Saraswati, die staat ook naast Prabhupada. En Bhakti Siddhant Saraswati heeft dit overgedragen aan A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupada. Dus hij zit goed in de lijn. En zo moet het zijn. Het moet via parampara zijn, de guru. En zo hebben wij Prabhupada. Dus dat is heel belangrijk. Dus na de studie, Adivaita Acharya, ging hij in de straten van Mayapur. En wat deed hij? Hij ging altijd naar kirtans en naar Harikatha. Hij zong in de straten van Mayapur en overal ging hij zingen. Van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hij sloot liefdevolle vriendschap met Haridas Thakur. Haridas Thakur was geboren in een moslimfamilie, dus hij was een moslim. Maar een moslim die 24 uur per dag op Harinam mediteerde. Heer Advaita Acharya wilde bevestigen dat Haridas Thakur een grote persoonlijkheid had. In de dagen in India, en zelfs vandaag de dag nog, is er zeer gedegradeerd scheidingen ten opzichte van de verschillende kasten. En door de geboorte werd er bepaald of wie gekwalificeerd is en wie niet. In die dagen was het zo erg dat als het paria je aanraakte of een beetje water op je lichaam gooide, was je dan besmet en dus afgeschreven uit de rest van je leven, uit de hindoe-gemeenschap. En dat houdt in dat je nooit meer een mantra mag zingen. Nooit de heilige geschriften mag aanraken. Je zult nooit meer worden toegelaten in hindoe-tempels. Dat was vroeger zo. Praat ik 400-500 jaar geleden. Nu is er ook, maar wat minder. De regels werden door de zogenaamde Brahmins gesteld en je wordt gecontroleerd door de gemeenschap. Als je in overtreding wordt betrapt, dan word je lijfelijk gestraft. De straffen werden bepaald door de hoofd van het dorp. En met medewerking van de dorpelingen. Je kan zelfs uit het dorp worden gezet. En dat was heel erg. Als je door het dorp wordt gezet, willen de andere mensen in de andere dorpen je ook niet hebben. Want dan ben je echt een chandaal, noemen ze dat. Een echte paria, een super paria. En dan wil niemand je aanraken. Anders krijgen hun ook een probleem. Ja, dan wil hun ook niemand. Dus dan ben je afgestoten. Wat gebeurde? De mensen die uit andere religies, die naar India kwamen, vooral de islam, zouden dan met geweld vlees in je mond stoppen. De gemeenschap zal je daarbij niet helpen. Die hebben jou al afgestoten. En als dat gebeurt, word je met geweld uit de hindoe-samenleving verbannen. Dit is ook de reden waarom zoveel hindoes werden bekeerd tot de islam, tot de christendom. Deze religie kwamen dan alles tegemoet en werden ze met open armen ontvangen. Ze zijn dan welkom in hun godshuis. En daarom zijn zoveel mensen ook islam geworden. Advaita Acharya werd geboren uit de hoogste klasse van de Brahman die tijd. Dus hij kon gelijk ik ben hoge klasse, ik ben van Brabant, dus ik heb niks te maken met de parias en zo. Maar dat deed hij niet. Hij nam een Haridas Thakur, een moslim, als een goede vriend. En in de schraatceremonie van zijn vader, in een Prayag toen hij dat deed, vertelde de Brahmins hem, in dit schraatceremonie, moet je alleen Brahmins selecteren. En hun aan het eerste de voedsel geven, de prasadam. Wat deed Adivaita Acharya? Hij selecteerde daar een Haridas Thakur ook bij, als de gast. En die was dus een moslim, maar wel eentje die 24 uur met Harinam bezig was. Haridas Thakur zei ook, wij zijn wel vrienden, maar waarom heb je mij erbij gehaald? Ik ben niet eens welkom in de tempels van hun. Ik ben onaanraakbaar voor hun. Waarom doe je dit aan mij? En aan jezelf. Jij bent Brahman, jij doet dit. Wat zullen de Brahmans in jouw groep over jou denken? Advaita legde uit. Omdat je de namen van Sri Krishna zingt en omdat je zuiver toegewijde van Krishna bent, moet ik blij zijn om prasadam aan u te mogen serveren. Door aan u prasadam te geven, zal ik de zegen krijgen wat ik zou krijgen door honderdduizenden en honderdduizenden zogenaamde Brahmans te voeden. De kwaliteit van iemand wordt bepaald
door zijn toewijding aan Krishna. Dit is de enige activiteit waaraan moet worden gekeken. De Brahmins werden natuurlijk kwaad. Ze lieten de straatceremonie en gingen weg. Voor deze seconde. Dus die Brahmins gingen weg. Kijk deze uit India, 150, 200 jaar geleden zoiets, zijn dus Hindustanen ook, de Indiërs, naar Suriname gegaan. Daar hebben we ook een beetje dit. In mijn tijd, 50 jaar geleden zoiets in Suriname zelf, deden we min of meer ook hetzelfde. Niet zo erg, maar toch zoiets. Want wat deden wij? Als het ergens een ceremonie, een kerkelijke dienst is, bijvoorbeeld de 7-daagse jag, Bhagavad jag, dan komen een aantal Brahmins in Suriname. Wat deden wij bij het eten? Laten wij eerst gaan alle Brahmins eten. Als een Brahmin naast je zit, dan staat hij op, hij gaat eten, jij moet blijven zitten als je geen Brahmin bent. Dan krijgen hun eerst eten. Dat deden wij in onze tijd, 50 jaar geleden in Suriname. En dan gaat eerst de Brahmin eten, en daarna gaan de mannen eten, en sommige kinderen ook bij, en daarna gaan de vrouwen eten. Dat hadden die mensen daar de regel gesteld, dat was overgewaaid uit India. Dat is jaren zo gebeurd, en nu nog, als er een kerkelijke dienst is in Suriname, laat je eerst de pandit eten. Men zegt voor respect, maar dan moet je iedereen respecteren. Er zijn ook anderen, jouw gasten zijn ook respectabel of niet. Maar je laat eerst de pandit eten, en dan gaan de rest eten. Want nu is het niet man en vrouw apart, maar ze gaan ook samen eten. Dat is een beetje georganiseerd. Hier in Nederland is het ook. En dat was in India nog erger. Wat is de filosofie achter dit? Wat zegt Adivaita Acharya hierover? Adivaita Acharya zegt dat we ons niet onnodig bezig moeten houden met de vraag van of men een man is of een vrouw is. Of men laag of hoog geboren is. Of in welk land men is geboren. Of welke huidskleur men heeft. Kijk, de atma, de jiw, de ziel, is van iedereen hetzelfde. We zijn allemaal hetzelfde. En uit de jiw, degene die volgens de dharma leeft, een Krishna bhakt is, die spirituele dienst doet en zo, zoals een Haridas Thakur, is vereringswaardig. En dat legde Adivaita Acharya uit aan Haridas Thakur. Hij zei, daarom, zo iemand bent u. Dus daarom wil ik u als eerste serveren. Dus dit was de filosofie van Adivaita Acharya. En tevens, dit is de denkwijze van onze Swami Prabhupada. Wat zegt Prabhupada? Kijk, Prabhupada, jullie zien de foto van hem daar. Sommigen hebben hem misschien gekend. En hij is een Indiër. Hij is in India geboren. Zo ziet hij ook. Wat deed hij? En hij nam Bhagavad Gita en het Bhagavad Puran en alles. Hij ging naar Amerika. En daar heb je allemaal blanke mensen. Hij heeft die Bhagavad Gita aan die mensen verdeeld. Uitgegeven aan die mensen. Hun Mahamantra is een heel bijzonder. Maha wil zeggen de grote mantra zelfs. Onze grote mantra is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Dit heilige, dit bijzondere mantra heeft hij aan iedereen gegeven. Hij heeft dit meegenomen. Mensen in Amerika. We hebben 4 pilaren, 4 bases waaraan we moeten voldoen. Dat is niet gokken. Geen vlees en vis eten. Geen wat is het vier? Intoxicatie. Intoxicatie, ja. En ongeoorloofde seksuele omgang. Die 4 dingen zijn de basis. Die moet je minimaal hebben. En dat hadden die mensen daar niet. Zeg, wat is dit? En toch heeft Prabhupada dit aan die mensen gegeven. En kijk wat die van ze gemaakt hebben. Over het hele wereld. Tegenwoordig is het niet alleen in Amerika dat die mensen sannyasi zijn geworden. Wij schamen nog om het dhoti aan te trekken, om op straat te lopen en zo. Maar hun, blanke mensen, kijk, als ik met een dhoti op straat loop, wat ergste kan je zeggen, ja, hij speelt pandit bijvoorbeeld. Hij speelt geweldig. In die trant zal je denken, verder kan je niks zeggen, want je weet wat hij is. Maar voor een blanke weet je hoe erg voor hem is. Hun familie. Een blanke zegt, hij is doorgedraaid. Hij loopt met een luier op straat. Hun kennen dat hoort hij niet.
Maar dit tolereren ze, dit nemen ze toch aan en toch doen ze dat. Zo hebben ze hem gemaakt. Zijn ze allemaal vegetariërs geworden. Dat is niet makkelijk, ze zijn toch geworden. Prabhupada heeft dit zo erg in Amerika, niet alleen in Amerika, maar ook in Zuid-Amerika. Chili, Argentinië, Brazilië. Overal heb je mensen, zwart, blank, allemaal, die met dhoti en alles harinam op straat doen. En de recente WK heb ik gezien op de tv, bij de stadion daar in Brazilië, Rio de Janeiro. Zagen ze allemaal op straat zo harinam doen. Allemaal zwarte mensen. Dus Krishna is voor iedereen. God komt wel in India, omdat daar meer bhakti is en zo, dat rekeneert hij daar. Maar het is voor iedereen. Het is niet alleen voor bepaalde soort mensen. Als we elkaar daar gaan discrimineren, wat zullen we voor deze mensen zeggen? Zie je? En Prabhupada heeft het niet alleen daar verspreid. Hij heeft het ook hier in Europa. Niet alleen in Nederland, maar in Frankrijk, Duitsland, België, Italië, Spanje. Hele Europa, overal waar je komt. Hare Krishna, dankzij Prabhupada. Vandaag de dag dat we hier zitten, dankzij Prabhupada. Dat hij hier heeft verspreid. En behalve Azië dan, India natuurlijk, en tientallen. Misschien honderden tempels daar, van ISKCON. Maar ook nog verder in China, Japan, heb je ook die mensen. Maar behalve dat nog verder Australië, Nieuw-Zeeland, ook Hare Rama, Hare Krishna. Overal over het hele wereld, dit is Harinam. En iedereen recht om naar de Vader te gaan, naar Krishna te gaan. Wij zijn allemaal kinderen van één Vader. Dus die rechten hebben wij. En zo heeft Prabhupada dat ook niet gediscrimineerd en aan iedereen dit gegeven. Dus Prabhupada heeft gedaan wat Chaitanya Mahaprabhu heeft gedaan, wat Adivaita Acharya heeft gedaan, hetzelfde. En daarom zei ik net, de heilige geschriften, heilige mensen en de spirituele leraar, die verschillen niet. Die verschillen niet, die doen allemaal hetzelfde. En bij Adivaita, bij Srivas Pandit, dat is helemaal aan de linkerkant, daaronder, dat is Srivas Pandit. Bij zijn thuis was dagelijks een kirtan gaande. Hij is de incarnatie van Sri Narad Muni. Daar was altijd kirtan. Adivaita Acharya bouwde een hut aan de oever van de Ganges in Navadvip. En daar hield hij dagelijks lezingen over prachtige spel en vermaak van Sri Chaitanya Mahaprabhu en Krishna. Dit deed hij samen met Srivas Pandit en andere Vaishnavas. Er werd prachtige kirtans gezongen. Hun hadden goede scholing, goede stem. Er werd prachtige kirtans gezongen dat je blijft luisteren. Zo mooi zongen ze. Maar toen ze om hen heen keken, konden ze geen rust vinden. Hoewel je zou denken, ja, zijn toch hart, hoe kunnen ze geen rust vinden? Ze hadden wel rust in hun hart, want ze deden meditatie. Dus ze waren Krishna, dus ze hadden rust in hun hart. Maar een goed Vaishnava, een echte Vaishnava, vindt geen rust bij het zien van het lijden van de anderen. En wat was het lijden van de anderen? De mensen, dat ze hun kostbare tijd, hun leven verspilden in het streven van zinsbevrediging, zonder overgave aan Krishna. In die dagen waren in Navadvip veel geleerde mensen. Er was een rijke plaats dat. Was veel geld, veel beelden, grote huizen, veel rijkdom. Maar wat deden de mensen met hun leven? Ze aanbaden halfgoden. Om vooruitgang te maken in de materialistische vorm. Ze aanbaden slangen, ze aanbaden bomen, aanbaden demonen. Werden heel veel geld besteed aan huwelijken van hun dochters en hun zonen. Zelfs de grote pandits, de zogeheten Brahmans, de achternamen die eindigen op Misras, of Chakravartis, of Bhattacharyas, dat soort Brahmans, waren bezeten van Karamkant en Gyankant, met het doel materieel vooruit op te komen, te genieten. Kijk, Karamkant is een soort handel. Dat staat ook in Veda. 80-90% in de Veda is Karamkant. Karamkant is een handel. Je bidt aan een deota, geef mij een mooie huis of een mooie auto of wat dan ook. Dan krijg je dat en dan moet je prasadam offeren en dat soort dingen doen. Dat is Karamkant, dat is handel. Al die dingen, wij kijken een stapje verder. Al deze dingen, als je dit verlaat, dit leven verlaat, dan blijven al die auto en al je portemonnee, ook je dikke bankrekening, alles blijft hier. En dat zien we ook dagelijks. In Nederland zelf sterven 400 mensen per dag. Zeg het nog per dag, 400 is heel veel. Maar wij kijken aan de andere kant, wij denken, ja, wij zullen hier langer blijven.
Ja, maar als je de wereld verlaat, als je dit verlaat, dan blijft dit alles achter. Dus wij willen dat soort dingen niet. Die tijdelijke dingen. Onze visie is bhakti. En daarom zitten we ook hier en daarom moeten we Bhagavad Gita en Bhagavad Puran, dat soort dingen lezen wat Prabhupada ons heeft gegeven. Zodat we wat bhakti krijgen. Dus in die tijd werden ook dagelijks veel parties gehouden en werden van alles en nog wat gegeten en gedronken. Er werden flink gefeest en gedanst, alles wat nu ook gebeurt. Maar niet voor Krishna. En dat was heel jammer, dat de mensen niet voor Krishna deden. De naam Krishna of Govinda, die kwamen nooit uit hun mond. Het zien van deze situatie werden Vaishnavas wanhopig. Ze baden de Heer Sri Krishna van, Krishna, doe alsjeblieft iets hieraan, om al deze mensen te redden. Heer Adivaita Acharya en de andere Vaishnavas deden kirtans in het huis van Srivas Pandit. Dat was een keer. Vooral om de sfeer te zuiveren, om spiritualiteit aan de materialistische mensen te geven. Maar de mensen waren zo ontwetend, wat bhakti betreft. Ze zeiden van, waarom maken al deze mensen zo'n ophef? Al deze nutteloze vreselijke lawaai en met hun kartaal en mardanga en zingen zo luidruchtig. Kunnen ze nooit ophouden van deze herrie? Dat denken de mensen. Niet alleen de atheïsten dachten zo, maar ook de islamitische regering, die toen regeerde in West-Bengalen, dacht ook zo. Toen ze de heilige naam van God zo luid hoorden, kwamen ze uit hun huis, bewapend met stokken en martelden de Vaishnavas. Ze braken het huis van Srivas Pandit en gooiden de Vaishnavas in de Ganges. Adivaita Acharya was er ook bij. Adivaita Acharya, de incarnatie van Mahavishnu, de Heer die dit hele kosmos heeft gecreëerd, zag hoe zijn eigen creatie zo radicaal was geworden tegen hem. Heer Adivaita Acharya zei dat ik de Mahavishnu, de maker van deze manifestatie ben. Maar Sri Krishna is de bron van alles. Hij is de bron van mij ook. Het is alleen aan Krishna persoonlijk om naar deze wereld te komen. En, om deze dwaze mensen van Kaljug een kans te geven. Om te leren wat liefde is. En wat Krishna en Krishna liefde te ontwikkelen. Dus alleen Krishna kon dat doen. En Adivaita Acharya kon het niet, zo erg was het die tijd. Iedereen was met alles bezig behalve met bhakti. Wat zegt Krishna in Bhagavad Gita hierover? Krishna zegt in hoofdstuk 4 vers 7 zegt hij, Yada yada hi dharmasya glanirabhauti bharata abhyutanam dharmasya tadatmanam srijamaham. Telkens wanneer de beoefening van religie ergens in verval raakt, goddeloosheid overhand neemt, ook afstammeling van Bharat, o Arjun, op dat moment daal ik zelf neer. Dus, als de beoefening van religie in verval raakt, dan komt Krishna om de religie te herstellen. Op een dag las Adivaita Acharya in de heilige geschriften dat de allerhoogste persoonlijkheid God zei dat als men hem met liefde, toewijding, een beetje gangeswater, met tulsi blaadje offert, laat hij alle wens van de toegewijden in vervulling gaan. Adivaita Acharya dacht, wauw, dit is een goede recept. Adivaita Acharya begon gangeswater met tulsi bladeren, met vol liefde, met tranen in zijn ogen, aan Heer Sri Krishna te bidden. Hij zei in zijn gebed van Heer Krishna, komt u alsjeblieft naar deze wereld. Bescherm deze zielen, deze gevallen zielen. U bent hun enige hoop. Toen Heer Adivaita Acharya beroep op de Heer deed, met zoveel liefde, zoveel toewijding, met tranen in zijn ogen. Toen drong zijn stem door alle hemelse planeten. Het drong door tot de allerhoogste planeet Vaikunt. Het drong door tot de woning van Heer Sri Krishna in Gaulok Vrindavan. Toen Krishna dit hoorde van zijn bhakt, besloot hij om te verschijnen op dit wereld. Er staat ook in Bhagavad Gita van Pritranaya sadhunam vinashchaya cha duskirtam dharma sanstapnathaye sambhavani yuge yuge. Vertaald, om de toegewijden te bevrijden en kwaadaardige personen te verdelgen en ook om de religieprincipe te herstellen, verschijn ik tijdperk na tijdperk. Dus Chaitanya Mahaprabhu is hier gekomen
om demonische mentaliteit te vernietigen, om de toegewijden te beschermen en de principe van religie te herstellen. En hoe kan je de principe van religie herstellen? Door sankirtan uit te voeren, door harikatha te luisteren. Als je dit doet, wordt demonen in ons hart vernietigd. Wordt de natuurlijke liefde voor Krishna gewakkerd en ontwikkeld. Door de gebeden van Sri Adivaita Acharya verscheen Sri Krishna als Sri Chaitanya Mahaprabhu. Dit in de maand Phalgun, 's nachts in de volle maan. Maar was tijdens een maandverduistering. Toen verscheen hij hier. Sri Chaitanya is geboren. De reïncarnatie heb ik net gezegd van Radha en Krishna in één. Hij is geboren op 18 februari 1486. Toen was Advaita Acharya in Santipur. Hij was ongeveer 52 jaar oud al. Toen Chaitanya Mahaprabhu werd geboren. Vandaar dat je hem ook ziet, straks als het open gaat kan je hem zien, staat met een baard, met een witte baard en zo. Hij was 52 toen Chaitanya Mahaprabhu werd geboren. Hij had een groot gezin. Ja, Adivaita Acharya had 6 kinderen, 6 zonen. Hij was 52 jaar. En de kinderen heten Achyut Anand, Krishna Misra, Gopal Das, Balram, Sarup en Jagdish. Niet al deze kinderen begrepen de essentie van het geestelijke leven, maar tenminste 3 van ze waren Gauranga Bhakt, zoals hun ouders. Dus hier zie je ook dat het geboorte niet uitmaakt dat als je in een Brahman familie geboren bent, dat je ook een Brahman bent. In de Shastra staat ook dat de geboorte niet bepalend is wie je bent. Alleen je karma bepaalt wie je bent. Dus een kind van een arts bijvoorbeeld, is niet automatisch een arts. Hij kan ook een kapper zijn. Je bent ook een kapper. Dan moet je daarmee genoegen nemen. En zo zit het dus. Wat zegt ik heb dit gezocht in Bhagavatam staat ergens in kanto 7. Hoofdstuk 11 vers 35, daar zegt Narad Muni, Yasha yala lakshman proktam sumsa varna bhiva gyanakam yat antra api darashyata tat tena aiva vinardishat. En dat betekent, als iemand de kenmerken van een Brahman, Kshatri, Wijs of Soedra vertoont, moet hij als zodanig worden aanvaard. Ook als hij in een andere klasse is geboren. Nou zie je hier sterkt hij dat het zodanig moet worden aanvaard aan de hand wat hij vertoont. Hoe hij is. Dus als iemand heel graag een kapper wil worden, dan is hij een kapper. Maar een Kshatri bijvoorbeeld, die wil altijd in een militair gaan. Hij wil oorlog voeren, hij wil helpen zijn land te verdedigen. Dat soort dingen, dan moet hij daarin gaan. En vandaar, als je daar bent en ook Krishna dient, dan kom je ook bij Krishna. Dus al die 4 de delingen, de Brahman, Kshatri, Vaisudra, alle 4 kunnen naar Krishna gaan. Doe je werk, zegt Bhagavad Gita, en daarmee kom je bij Krishna. Doe je werk en dien Krishna dan. Bij de geboorte van Chaitanya zag Advaita Acharya zoveel gunstige tekens binnen de sfeer en hij voelde zo'n opleving van extase in zijn hart dat hij met Haridas Thakur samen begonnen te juichen en te dansen met de wetenschap dat de Heer was verschenen. Ze hadden zo'n voorgevoel. Ze hadden heel goed voorgevoel dat de Heer was verschenen. Hij stuurde onmiddellijk zijn vrouw Sita Mata met allerlei prachtige geschenken om de Heer te verwelkomen. Heer Sri Adivaita Acharya samen met Haridas Thakur gingen ook daar naartoe. Toen hij deze mooie kind zag, kon hij begrijpen dat dit de mooie zoon van Nand Maharaj en Yashoda Mata was. Die nu is verschenen met de gouden tint om de heerlijkheden en de liefde voor Sri Krishna in alle richtingen te verspreiden. Heer Advaita Acharya, zijn barmhartigheid, bijdrage aan de wereld, aan de bevolking was dus, dat hij, Heer Chaitanya Mahaprabhu, op dit wereld heeft laten komen. Om mensen de weg te wijzen naar bhakti, naar Krishna prem. Toen Heer Chaitanya nog klein was, zong hij de heilige namen op vele melodieën.
Waarom deed hij op vele melodieën? Kijk, en het ene houdt van dit muziek, op die melodie, de andere houdt van de andere melodie. Dus hij gaf honderden melodieën. Dat iedereen van één van de Harinaam zou houden. En die pakt en daarmee zijn weg verder bouwt. Weg naar Krishna toe. De eerste wat hij deed, was bij zijn spiritueel meester, Iswar Puri, te gaan studeren. De Allerhoogste Heer wilde dit feit aan de wereld laten zien. Dat de ware liefde voor God, voor Krishna, alleen kan worden bereikt door nederig te dienen van zijn spirituele meester en de omgang met toegewijden. Hier ligt ook de nadruk van een nederigheid. Als jij niet nederig bent, als je denkt, ja, ik, en je bent niks eigenlijk. In 1 seconde is het leven weg. Je bent eigenlijk niks. Maar toch, als je dat doet, dan bereik je Krishna niet. Alles is van Krishna. Alles is van Krishna. Alles is alles, ja, inclusief van wat je ook kan bedenken. Krishna heeft dit alles gemaakt. Dus het is niks van ons. Dus zodra je ik denkt, dan is het een probleem. Op een dag was Adivaita in zijn huis aan het aanbidden van Allerhoogste Heer Saligramsila. Dat is de zwarte steen, hè? Saligramsila, dat kennen jullie. Hij riep de heilige namen van de Heer. Op dat moment kwam Chaitanya samen met Gadadhar Pandit bij hem op bezoek. Toen hij Chaitanya hoorde dat Adivaita Acharya met kirtan bezig was en dat hij met zoveel liefde, devotie, met tranen in de ogen de naam van Krishna zong, viel Heer Chaitanya door extase bewusteloos neer. Advaita kon begrijpen dat Heer Chaitanya Mahaprabhu de Allerhoogste God Krishna was en dat hij begon op hem te bidden. Hij begon het gebed te zingen en het gebed was Namo Brahmaya Devaya Go Brahmaya Hitaya Cha Jagat Hitya Kanhaya Govindaya Namo Nama. Toen Heer Chaitanya het gebed hoorde, stond hij op. En toen hij zag dat Advaita Acharya zo'n oud Vaishnava was en hoorde dat hij een godsbroeder van zijn eigen Guru Maharaj was, toen raakte Heer Chaitanya de voeten van Advaita Acharya. Maar Advaita zei, niet doen, niet doen. Ik weet dat u expansie van Radha en Krishna bent. Dus ik weet dat u Krishna bent. Chaitanya wilde niet bekendheid geven wie hij was. Hij wilde dit geheim houden. Dat ik Krishna ben, in mij zit Radha en Krishna. Dat wilde hij niet. Maar juist Advaita Acharya, dit zat hem een beetje dwars. Hij wilde juist graag dat de wereld dit weet. Hij wilde dit aan de wereld onthullen. Wie Chaitanya was. Hij verzon een list. Hij ging terug naar Santipur. Dus van Mayapur naar Santipur. Met de bedoeling van, als ik een echte toewijding van de Heer ben, dan zal hij mij op een of andere manier terug naar Navadvip overhalen. Dus ging hij naar Santipur, die enkele mijlen verderop lag dan Mayapur. Toen Chaitanya hoorde dat zijn grote vriend Advaita naar Santipur was gegaan, riep hij de broer van Srivas Thakur bij zijn, genaamd Pandit Ramai. Hij vertelde hem dat hij naar Santipur moet gaan, naar Advaita Acharya thuis. Om hem te herinneren dat hij heeft gebeden, hij heeft gevast om mij, Chaitanya Mahaprabhu, hierheen te halen. En nu hij hier gekomen is om zijn gebeden te vervullen, nu wil hij dat jij hem helpt om de missie van je gebeden voort te zetten. Vraag hem ook om zijn gezin mee te nemen. Zijn vrouw en 6 kinderen. Dus Ramai Pandit ging naar Santipur en hij gaf dit bericht aan Advaita Acharya. Toen Sri Advaita Acharya en zijn familie dit bericht hoorden, begonnen tranen uit zijn ogen te komen. Van liefde. Advaita Acharya vertelde Ramai Pandit dat hij zeker met hem zal gaan naar Navadvip. Maar, er was altijd een maar bij. Ik ga niet rechtstreeks bij Chaitanya. Ik zal me bij Nand Maharaj verbergen. Als de Heer Chaitanya echt de allerhoogste persoon God is, zal hij moeten weten dat ik hier zit. Vertel hem dus alsjeblieft niet waar ik me schuil houd. Dat was ook in Mayapur, maar op een afstand. Pandit Ramai kwam in Navadvip aan. Op dat moment was Heer Chaitanya Mahaprabhu bij Srivas Thakur thuis. Toen Heer Chaitanya Ramai Pandit alleen zag komen, zonder Sri Advaita Acharya, begon hij te roepen.
Ik weet dat hij is gekomen. Ik weet dat hij gekomen is. Hij is onderdoken in het huis van Nanda Maharaj. Dit alleen om mij te testen. Om te zien of ik de superziel van alle levende wezens ben. Zeg hem dat ik het wel ben. En breng hem onmiddellijk hier naartoe. Toen Adivaita Acharya dit nieuws kreeg, rende hij meteen naar het huis van Srivas Thakur. Hij en zijn vrouw boden hun eerbetuigingen aan Chaitanya Mahaprabhu. Op dat moment zag hij de mooie, prachtige gouden vorm van Chaitanya Mahaprabhu. Hij schitterde net als duizenden zonnen. Ineens zag Advaita hem verschijnen in zijn oorspronkelijke vorm. Wat hij wou zien, ziet hij nu. En hij zag een heer Brahma, heer Shiv en vele andere halfgoden. Met gevouwen handen baden ze hem. Hij zag alle grote heiligen en wijzen samen met hun echtgenoten en de namen van Heer verheerlijken. Heer Advaita werd overweldigd door geluk. Want dit wilde hij de wereld aantonen. Dit wilde hij de wereld laten zien. Dat Chaitanya Mahaprabhu Krishna is. Hij boog voor Heer Chaitanya en begon zijn lotusvoeten met geurige water te wassen. Toen nam hij olie en masseerde de voeten van de Heer. Hierna nam hij bloemen en tulsiblaadjes en offerde dit aan de Heer. De Heer tilde zachtjes zijn voeten op en zette op het hoofd van Advaita. Toen de toegewijden dit zag gebeuren, begonnen ze allemaal te zingen van Hari Hari, Hari Hari, Hari Hari. Toen vroeg Chaitanya aan Advaita Acharya om voor hem te zingen en te dansen. En Advaita Acharya was iemand die hield van dansen. Dus Advaita Acharya begon te dansen, vol van liefde met goddelijke nederigheid, dat alle toegewijden met bewondering werden verslagen. Na het dansen voor een lange tijd viel Advaita als een zeer nederige dienaar aan de voeten van de Heer. De Heer zei Advaita, vraag me een gunst, ik zal elk wens van je vervullen. Vraag maar. Advaita Acharya zei, mijn Heer, al mijn wensen zijn vervuld. Nu dat ik voor u mocht dansen, wat moet ik nog meer vragen in dit leven? U bent zelfs verschenen toen ik het vroeg. U hebt mij net uw darshan gegeven. Zodoende zijn al mijn wensen vervuld, maar toch op aandringen van de Heer, zei Advaita Acharya dus, als u het goed vindt, is mijn verlangen om de meest zondige, de laagste onder de mensen en de meest ellendige zielen die op uw heilige naam mediteren, hun te helpen om uw liefde te ontwikkelen, zodat ze de verlossing kunnen bereiken in dit leven. Toen zei Heer Chaitanya Mahaprabhu, ja, op basis van jouw verzoek zal ik alle levende wezens in dit tijd van Kaljug de mogelijkheid geven om de hoogste doel, en de hoogste doel is Krishna liefde, te ontwikkelen. Maar alleen als ze op de heilige namen van Sri Krishna mediteren en de Sankirtan doen. Dus, als je Sankirtan doet en op de heilige namen mediteert, dan belooft hier Chaitanya Mahaprabhu dat hij jou Krishna Prem gaat geven. Bij andere gelegenheid was Adivaita Acharya bij Srivas Thakur thuis. Daar werd kirtan gehouden. Advaita was in stemming van de gopis. Wat deden de gopis? De gopis deden niks anders dan kirtan. Ze dansen met Krishna. En Advaita begon te dansen. Hij was een beetje depressief door de scheiding van Heer Chaitanya, want Chaitanya was daar niet. Hij danste en danste met zoveel enthousiasme en zoveel toewijding, dat de toegewijden hem niet kon bevatten. Hij danste voor uren en uren, terwijl alle andere toegewijden waren uitgeput. Als je lang danst, dan ben je uitgeput, dan ben je gaan uitrusten. Maar Advaita danste door. Op zijn 50ste jaar. Ten slotte, met grote inspanning van de toegewijden, konden ze Heer Advaita tot stoppen brengen en laten uitrusten. Als iemand in extase zo lang danst, dan moet je hem uiteindelijk stoppen dat hij even uitrust. En dat deden ze ook. Srivas Pandit en de andere volgelingen waren ook bezweten en van de kirtan en dansen en besloten om een bad te gaan nemen in de Ganges. De Ganges was vlakbij, dus het was donker geworden, het was 's avonds, dus we gaan een bad nemen. Toen ze weg waren, begon Advaita in het huis van Srivas Pandit alleen te dansen. Hij danste alleen daar. Toevallig kwam Heer Chaitanya langs bij het huis van Srivas Thakur en zag Advaita alleen dansen. Heer Chaitanya nam hem bij de hand en bracht hem in de tempel van Srivas Thakur. Chaitanya zei tegen Advaita dat hij hem gelukkig wilde maken.
Hij zei, ik wil je wens vervullen. Zeg maar wat je wens is. En toen zei Advaita heel bescheiden, ik zou graag willen zien wat u aan Arjuna toonde op het slagveld van Kurukshetra. En dat is heel bijzonder als je dat ziet wat Arjuna heeft gezien op het slagveld van Kurukshetra. Hij zei heel bescheiden, als u het goed vindt, bescheiden vragen. En toen zag hij plotseling, Kurukshetra Dham. Hij zag de Kurukshetra leger, al de Pandavas, de leger met miljoenen en miljoenen soldaten. Op de strijdwagen, miljoenen paarden, olifanten. Tussen de twee legers zag hij een mooie strijdwagen. Op die strijdwagen stond Arjuna met gevouwen handen. Krishna stond met 4 armen. Met in zijn handen de schelphoorn, de lotusbloem, de chakra en de knots. Heer Sri Krishna stond met de prachtige lotusogen en straalde de Virat-saroop, de universele gedaante. En dat zat een Advaita Acharya te kijken. Alle levende wezens zag hij. Deze geweldige vorm had miljoenen en miljoenen hoofden, miljoenen monden. Uit de monden kwam een vuur, waar alle demonen en ongelovige wezens werden verslonden. Zo zag Advaita Acharya dit alles gebeuren. Met gevouwen handen en met grote eerbied boog hij neer. Nog steeds in het huis van Srivas Pandit. Op dat moment kwam Nityananda Prabhu binnen en vroeg wat er aan de hand was. Nityananda Prabhu, hij zag ook deze mooie universele gedaante van de Heer. Beiden begonnen met grote eerbied en liefde de Heer te aanbidden. Na het geven van deze bijzondere darshan ging Chaitanya weg. Adivaita Acharya en Nityananda Prabhu begonnen spontaan in extase elkaar te dansen. Het is heel bijzonder wat Advaita Acharya voor ons, voor de mensheid heeft gedaan. Hij heeft Chaitanya Mahaprabhu door zijn gebeden op aarde laten komen. En heeft gewoon de wereld, de heerlijkheden, de heilige namen van Sri Krishna gegeven. Heeft de gevallen zielen van de wereld ertoe bewogen om op de heilige namen te mediteren van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Dus vandaag hebben we het over de verschijning dag van een bijzondere persoon, van Advaita Acharya. Het is een bijzondere dag dus. Op zo'n gelegenheid hebben we de mogelijkheid om onze dank te betuigen aan de persoonlijkheid Sri Advaita Acharya. Maar wat is het beste manier om dit te doen? Wat is het beste manier om Sri Adivaita Acharya te bedanken en hem te plezieren? Dit is dat we op deze dag beloven dat we ons best zullen doen om een zuivere toegewijde van de Heer te worden. Want dat wil Adivaita Acharya heel graag. Door zijn instructies te volgen en dit uit te voeren. En wat zijn de instructies van Adivaita Acharya en van Krishna? De liefde voor Krishna te ontwikkelen en te verspreiden. Zodat iedereen de kans krijgt om terug te keren naar huis, naar de bron, naar Gaulok Vindrapan, naar Sri Krishna. Sri Adivaita Acharya ki jai. Prabhupada ki jai. Nou, dit was dan de lezing over Sri Adivaita Acharya. Ik had het ook niet makkelijk eerlijk gezegd, want dan de informaties krijgen was niet zo makkelijk. In Bhagavad Gita heb je heel veel informaties, maar van over Krishna dan. Nou, nogmaals, jullie allen nog bedankt dat jullie zo aandachtig hebben geluisterd. Mijn gemeende excuses aan jullie als ik door mijn woordkeuze iemand heb gekwetst of als er door mij onduidelijkheden zijn geweest. Bedankt. Zijn er vragen over Adivaita Acharya? Geen moeilijke vragen hoor, want ik zei het al. Ja, ik heb een vraag. Wat betekent Advaita eigenlijk? Wat zei je? Wat betekent Advaita? Advait betekent twee. Twee in één. Het is geen dualiteit. Dualiteit. Bedoel je dwalen? Nee. Nee. Eén zonder twee. Maar dit is twee. Ja, het is één zonder twee zijn. Ja. Het is non-dualiteit of dualiteit. Wij leven nou in dualiteit. En Advaita is Geen dualiteit. Geen dualiteit dan natuurlijk. Hè? Het is twee in één en geen dualiteit. Ja, dat betekent het ook. Ja. Dat betekent het ook, ja. Ja, het heeft een aantal betekenissen. Je hebt gelijk, begrijp je nu. Hij heeft een aantal betekenissen. En dan hier twee in één, dus daarom zei ik dat. Okay, ik heb het ook gezocht, dat ding. Maar er zijn een aantal betekenissen, ja. Je kan dit is in de situatie waarin je praat. Dan pak je die betekenis. Maar je hebt gelijk, ja. U hebt wat een vraag? Dank u wel. Ik had een aanvulling eigenlijk. Kunt u de mensen die hier voor het eerst zijn
vertellen waarom zij wat we het beste zouden kunnen doen. Maar ik denk dat de beweging van Chaitanya Mahaprabhu één ding alleen heeft. En dat is dat we de Mahamantra. Ja. Kijk, Chaitanya Mahaprabhu is gekomen in het Kaljug. Dit is het tijdperk. Is Kaljug. 500 jaar geleden is gekomen. En de missie van Chaitanya Mahaprabhu is, en dat missie van Prabhupada is dat ook dan. Het staat ook van Harir Nama Kevalam. Kalonasti. Dus door Harinam kan je Krishna bereiken. Het is heel makkelijk dan. Hebben ze makkelijk gemaakt voor ons. Want wij kunnen niet in Satjuk en andere juk, leven mensen duizenden jaren. Je kan daarover niet praten, maar wij leven niet duizenden jaren. En dan moet je op één been staan. Een jaren moet je staan of onder water gaan mediteren. Dat kunnen we niet. Het is niet de tijd voor. We zijn anders. Dus daarom is hij gekomen hier om alleen Harinam te doen. En daarom heeft hij ons de Mahamantra gegeven. Ik heb net verteld de discriminatie toen ze daar hadden, dat niet iedereen de Bhagavad Gita mocht aanraken en dat soort dingen. De tijd is veranderd. Chaitanya Mahaprabhu heeft dat heel veel veranderd. Dat was een missie van Chaitanya Mahaprabhu. Dat iedereen de Harinam kreeg. En dan hij heeft dit aan iedereen gegeven. En Prabhupada heeft dezelfde missie voortgezet van Chaitanya Mahaprabhu. Dat wij Harinam moeten doen. Met Harinam kom je bij Krishna. Wat doet Harinam? Hij zuivert ons van binnen. Hij zuivert ons hart. En daarmee maak je stappen naar Krishna toe. En de Harinam is, de enige naam is, dat is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Dit is het. Deze mantra kan je ook in de tempel krijgen als jullie niet in één keer kunnen onthouden. Hebben ze dat op een papier en zo staan. En als je dit elke dag doet, en dan als je geen guru hebt, dat heb ik ook net gezegd, Prabhupada, als je guru erkent, zijn mantra leert, die mantra kan je ook hier krijgen, Prabhupada's mantra. En dan als je dat doet, dan zal je zeker vooruitgang maken. En merken ook, hoor, heb ik zelf ervaren, ik weet het. Dan maak je vooruitgang. Het is niet eens, kijk, vandaag zou ik ook niet hier zitten en zo vertellen. Dit was een moeilijke lezing voor mij ook, zou ik eerlijk vertellen, want ik had niet zoveel informatie, de tijd was niet zoveel, dus vandaar meer gelezen. Maar Krishna helpt jou, Prabhupada helpt jou. En dat was uw vraag, hè? Het is de enige mantra. We waren allemaal een dagje nieuw. Wat zei je? We waren allemaal een dagje nieuw. Ja. Nog steeds nieuw. Ja, wij zijn ook begonnen. Als ik over mij vertel, ik was een heel jongen. Voor mijzelf, als ik over mij mag gaan 2 minuutjes vertellen, dan ik geloofde niet. Ik geloofde dat er geen God is. God bestaat niet. Wij zijn net als planten, net als een bloem. Die bloeit en ineens verwelkt die en is die afgelopen. En zo is het met ons ook. Wij groeien en genieten en is afgelopen. Zo dacht ik. Ik ging het zoeken, ik ging andere boeken lezen. En ik dacht, nou weet je wat? Waarom hebben ze geloof gezet? Waarom subsidiëren ze geloof? Rooms-Katholieke kerk en de kerk wordt gesubsidieerd. Waarom? Hou die mensen van de straat af. Hou ze in de kerk en zeg, als je het verkeerde ding doet, dat ik het niet zie. Maar God ziet het. Laat ze geloven in God. God ziet het, maar God is er niet. Maar God ziet het en dan word je bang, dan ga je niet op de criminele weg. Ik dacht zo uit mezelf, is er niet. Maar toen ik dit las, de Bhagavad Gita. Ja, toen ik de Bhagavad Gita las, kreeg ik probleem. Toen kreeg ik door dat. Sorry. Wat is het? Je wordt. Nee, het kwam in mijn hoofd wat ik ervaarde. Wat ik ervaarde. Niet dat ik wel kreeg. Nee, ik begrijp het wel. En, Dat zet je tot nadenken. het was zo, als je dit leest en echt Krishna dient en echt dat doet, dan krijg je echt, die krijgt echt van binnen. Als je Prabhupada erkent als je guru, dan helpt die echt. Ik heb het ervaren, het is echt letterlijk zo. Het is niet psychisch of zo, want al die soort dingen heb ik gebeld of het niet psychisch is, of het dit is of dat is. Maar het was niet zo. Het is niet zo. En Krishna is 100%. Kijk, als je gelooft of niet gelooft, maakt niet uit. Maar God is er, Krishna is er. Iemand heeft al, als je iets ziet, als je een huis ziet staan, dan heeft iemand dat gemaakt. Als je een straat ziet, dan heeft iemand gemaakt. En zo is als je een boom ziet, dat heeft iemand gemaakt. En zo heeft iemand de heelal ook gemaakt. Dus God is er 100%. Hij is hier 100% geweest. Krishna is 5000 jaar geleden 100% geweest. Dat is gewoon zo. Alles. Kijk,
Als iemand gaat zitten liegen, er is een Krishna geweest, hij heeft een Putna gedood toen hij 4 jaar was en zo. Gaat iemand anders schrijven, nee, ik ken hem, ik was die tijd ook. Zal niet alle boeken komen tegen hem. Maar niemand, er is geen weerstand. Die zeggen, ja, het is zo gebeurd. Toen de tijd was het zo gebeurd, mensen hebben gezien en mensen zeggen, ja, het is waar. Wij leven 5000 jaar na Krishna nu en dan gaan wij denken, man, ik zou dit doen of dat doen. Maar denk dat soort dingen niet, dat is tijdverlies. Neem het letterlijk. We hebben niet zoveel tijd. Als je heel hard hieraan werkt, en met die Mahamantra, en dan is het zo makkelijk, we moeten heel blij zijn, heel trots zijn, dat we deze Mahamantra hebben gehad. En dan kan je makkelijk naar Krishna bereiken. En ik zeg het nogmaals, als je in dit leven 20% hebt gemaakt, dan begin je een ander leven bij 21%. Ja, dit blijft eeuwig, bhakti blijft eeuwig. Maar goede daden en slechte daden, dat heeft een limiet. Ja, goede karma. Mensen bidden deota's heel goed, oké, dat is een weg naartoe, ik heb niks tegen dat. Maar als je deota bidt, dan kom je bij de deota. En wat? Als het parley is, bij Vishnu, bij een Mahavishnu. Als hij uitademt, komt al die universum. Maar als hij inademt, gaat alles bij hem. Dus de deota's en zo, alles gaat bij hem. En dan blijft hij heel tijd, tot de dag van Brahma geëindigd is. Dan blijft hij daar. Dus dat is ja, het is heel verhaal. Ik haal de Brahma uit en zo. Je moet toch een beetje kennis hebben om dit niet te kunnen volgen. Want het is een heel verhaal hierover. Maar neem van mij, echt, het is letterlijk, Krishna is er. God is er. Hij is gekomen. En Chaitanya Mahaprabhu. En hij heeft ons dat Mahamantra gegeven. En als je dit neemt, ervaren, doe het dan een tijdje. Kijk, we hebben zoveel van miljoenen jaren hebben we de karma in ons. We hebben zoveel karma. Dat ervaar je niet de volgende dag al. Mensen zeggen, ja, ik heb 24 uur gemediteerd, niks gemerkt. Ja, zo werkt het niet. Je moet het langzaam doen. Maar doe het aantal jaren en zie de voordelen van. Dan ga je ervoor, ja, dan ga je genieten. De mensen die op straat lopen, je ziet hem gewoon armzalig, niks. Maar hij geniet van binnen. Hij is net een koning van binnen. Hij geniet honderden keren van binnen dan wij. Dus dat genieten kan je hier ook met dit, als je dit doet. Dus heel belangrijk dat je een guru hebt, dat iemand jou stuurt dan en dit Mahamantra. Je kan beginnen met de Mahamantra, je ziet de vooruitgang, kom in de tempel, elke dag en dan ervaar je dat. Oké? Want je kalpa terus baca kipa sindhu hai vacha patita nama pavanebhyo vaishnavbhyo namo namah. Shyamalal Prabhu ki jai. Prabhupada ki jai. We gaan nu over naar de Gaura. Jij staat daar, hè? Nee, Hare Krishna, dankjewel Prabhu voor je prachtige lezing. Ja, heel intens, heel powerful en heel veel kennis natuurlijk over Advaita Acharya. We hebben ook bloemenoffering voor Advaita Acharya. Het was eergisteren zijn verschijningsdag, zijn verjaardag. Advaita Acharya ki jai. Pancha Tatva ki jai. Shri Gauranitai ki jai. Prabhupada ki jai. Hari Hari. De aarti. Ik moet je naar